Kneppelvreed, is het toch niet in Donderen? Nou, ik meen dat iets met cabaretmeidje hier met jong. Drukpers, dat de vrijheid van drukpers. Vreed 16 november 1951. Journalist Verder Schuren maakt voor de Ruchter, maar dat er kritisch is over een Ruchter die het Fries praten in de Ruchtziel zin had. Taskagers en journalisten die erbij wijzen wollen er net in. De politie, die machtig onwijzig is, slaagt die vreed met kneppels op de meesken in. Kneppelvreed is een belangrijke dag in de strijd van het Friesk. Dat is dit hier 60 jaar verlien, reden voor een feestje. We hebben betoogd dat het heel goed was om alle dagen, in die 60 dagen, een dorp uit te kiezen die 60 vlaggen krijgen. Dan krijg je 60 keer 60. 60 vlaggen krijgen en dat ze haar eigen ziswies opzetten kennen. En dezelfde die een vlagje in het dorp, die kunnen zelfs nog weer een mooi Fries kwitter opzetten. Theater komt maar een stik op het Zeiland. Er giet een theaterbus bij de Dwarpendel. Er komen lezings, kwart zijn. Het moet een groot feest worden. Maar ja, Kneppelvreed had wel die lading van reboelje en opscore. Ja, dat is inderdaad zo. En daarom hebben wij als thema er ik boppen zetten van kneppelje naar keppelje. Dus we willen mensen net uit elkaar kneppelje, maar we willen ze juist aan elkaar keppelje. Een feest voor de Frieske taal, een feest dat ik aansluit bij de culturele Haardstad 2018. En net liek ons mooi het 50-jarig jubileum een feestje voor de Pommeranten. Nee, no voor het volk. Nou, waarom we dat volk in Toppenhuizen? Dat vind ik een leuk initiatief. Ik bedoel, de Friese taal, dat jij erbij en dat moet blowen. Best. Ja, kwart maar krachtig. Ik vind dat mij wel een beetje weer in opgang komen. Het is wel belangrijk dat we het Friesk geef houden, zou ik maar zeggen. Hè? Ik steek best de vlag uit, geen probleem. En wat zo'n zijn er op de speciaal te marchen vlaggen zetten wollen? Twerkje, dat vind ik een heel mooi Fries woord.